zadel niet een draak? Een draak? En nee, dat is een Martijn en ridder Koen. Zullen wij de koning, we hebben niks te doen. Kom, zei de koning, Met dan niet een prinses? een prijs. En nee, we hebben er al 6. Ridder Martijn en ridder Koen. Zullen wij de koning, we hebben niks te doen. Kom, zei de koning, Ga rijden op het paard. het paard. En nee, dat vindt zo met zijn staart. Ridder Martijn en ridder Koen. Zullen wij de koning, we hebben niks te doen. Kom, zei de koning. Begeer dan naar het land. Ga zitten op de troon. Ik ga wel aan de kant. Ridder Martijn en ridder Koen moesten toen regeren, wat was er veel te doen. Steeds dat gezeur, steeds wat aan de hand. En de koning, die lag wat daar op straat. Hoort Groenland die zijn horen blaast, hoe schalt het overal. Wie komt hem te hulp, zie Groenland alleen, houdt stand bij onze val. Hoort Groenland die zijn horen blaast, hoe schalt het overal. Wie Groenland die zijn horen blaast, houdt stand bij onze val. Wie Groenland die zijn horen blaast, houdt stand bij onze val. Wie Groenland die zijn horen blaast, houdt stand bij onze val. Wie Groenland die zijn horen blaast, houdt stand bij onze val. Wie Groenland die zijn horen blaast, houdt stand bij onze val. Wie Groenland die Groenland alleen, houdt stand bij onze val. Het groepje wat hiervoor zit, deze kinderen, hebben tijdens deze week gekozen voor de workshop Sing and Songwriting. Dat hebben ze met mij gedaan. En zij hebben zelf een liedje geschreven. Aan de hand van het thema wijkhelden. We hebben hier op dit blad geassocieerd, wat vind jij nou horen bij een wijkheld? Ze hebben daar allemaal woorden bij bedacht en daarna zinnen bij bedacht. En daarna zelf de melodie bij bedacht. Je ziet ook dat ze ritme-instrumentjes hebben. Tijdens het liedje hebben ze ook een ritme-instrumentje. Dat ritme hebben ze wederom zelf bedacht. Ze zijn dus echt aan de slag gegaan met iets zelf componeren. Ze gaan ook op de klankstaven spelen. En luister vooral naar deze mooie en belangrijke tekst. Eén, twee, in de maat, al het afval van de straat. 1, 2, in de maat, al het afval van de straat.
niet zomaar een kunstwerk. Kom een beetje in het licht staan. Ja. We beginnen hier als eerste met Nena. En Nena heeft iets super moois gemaakt. Wat heb je gemaakt, Nena? Een bloem. En waarvan heb je die bloem gemaakt? Van een speelgoedbloem. Van een speelgoedbloem. En wat zit er nog meer allemaal? Thee. Zaklamp. Stof. En een beetje stof, klopt. Dus allemaal van oud afval hebben ze iets heel nieuws gemaakt. En kan jouw bloem nog iets speciaals? Vliegen. Vliegen, een hele vliegende bloem. Een groot applaus voor Nena en haar kunstwerk. En dan als volgende hebben we Yara. Yara, wat heb jij gemaakt? Ik heb Burrata-man en zijn hulpje Burrata gemaakt. En waarvan heb je die gemaakt? Ik heb Burrata van een fles gemaakt en Burrata van wat karton. En bakjes en touw en zo. En hebben die nog speciale superkrachten of is er iets wat ze heel goed kunnen? Ja, Burrata kan vliegen. Burrata ook en Burrata is super sterk. Wie is Burrata en wie is Burrata? Burrata is het hulpje van Burrata. Super vet. Oké, applausje voor Yara. En dan hebben we nog hier Ivo. Ivo, wat heb jij gemaakt? Ik heb het huisje van Cola Man gemaakt. Van Cola Man. En waarvan heb je dat allemaal gemaakt? Van karton. En eierdozen. En een cola blikje. En een cola blikje. Laat zien. En is er nog iets heel speciaals aan de Cola Man? Wat kan Cola die? Man kan vliegen. Iedereen dieper maken. En hij maakt iedereen hyper. Een groot applaus voor Ivo. Dankjewel. Als ik kon toveren, kwam alles voor elkaar. Als ik kon toveren, liep niemand meer gevaar. Als ik kon toveren, kon toveren, kon toveren, kon toveren, dan hielden alle mensen van elkaar.
het ook zeggen. Doe maar eens mee. Super, kali, fragilistic, expialidasties. En nu een keer aan elkaar. En nu een keer aan elkaar. Supercalifragilisticexpialidasties. Dat ging fantastisch.
bokkenwagen spelen en mijn opa was de bok. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. In Europa was er niemand zoals hij. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. En niemand was zo aardig voor mij. Mijn opa, mijn opa, mijn opa was zo aardig als hij. Mijn opa was zo aardig voor mij. Niemand zo aardig als hij. Niemand zo aardig voor mij. Als ik me verveelde, ging ik altijd naar hem toe. Hij bedacht een spelletje en nooit was hij te moe. Van de dijk afrollen en mijn opa was de dijk. Detectiefje spelen en mijn opa was het leuk. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. In Europa was er niemand zoals hij. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. En niemand was zo aardig voor mij. Mijn opa, mijn opa, mijn opa was zo aardig als hij. Mijn opa was zo aardig voor mij. Niemand zo aardig als hij. Niemand zo aardig voor mij. Samen naar de apies kijken, samen naar het strand. En we gingen samen naar de brand. Samen op het ijs en met de sleutels in de sneeuw. Leeuwentemmer spelen en mijn opa was de leeuw. Altijd als we samen waren hadden we plezier. Tierenvechter spelen en mijn opa was de stier. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. In Europa was er niemand zoals hij. Mijn opa, mijn opa, mijn opa. En niemand was zo aardig voor mij.
Hallo allemaal, daar ben ik weer. Er zijn nog een paar kunstenaars die ook nog een paar dingetjes hebben gemaakt. En als eerste beginnen we met Ida. Ida, wat heb jij gemaakt? Een boot met water erin. Een boot met water erin. En waarvan heb je dat allemaal gemaakt? Om stof en kralen en plakband en een eieren doos. En wat kan die boot allemaal? Varen. Heel goed. Applaus voor Ida. Dan hebben we vervolgens Tibbe en Samuel. En die hebben een samenwerking gedaan. En wat hebben jullie gemaakt? Een raket. Een raket, maar niet zomaar een raket. Waarvan hebben jullie die raket gemaakt? Van die zeehonden, een blik en een stofdingetjes en verf. Een verf. En wat kan die raket dan? Geluid maken. Oké. Geluid maken. Geluid maken, dus voor? En dan als laatste hebben we Julie. Zeg even helpen. Julie, wat heb jij gemaakt? Ja, niet alleen, maar met een vriendinnetje, Liz, hebben we een cape gemaakt en een jetpack. En een jetpack. Draai eens even een rondje. En waarvan heb je dat gemaakt? Van stof, een kraag, flesje, iets van een douche en dropjes en stokjes. En wat kan die jetpack dan? Vliegen. Vliegen natuurlijk. Heel groot applaus voor jullie. We all
Waar Joehoe mee begonnen is, dat is de video die we hebben gestuurd over de e-mail. Daar eindigen we nu ook mee. Dan weten jullie dat. En misschien herken je het liedje wel, dan mag je best een beetje meezingen. Ja, geen probleem.